Slag bij Warrens. Mijn naam is Siebe Magginga. Hallo, leuk dat jullie er zijn. Welkom bij de Slag bij Warrens. Welkom. We zijn net officieel hier, maar Jimme krijgt een voorproef. Dit is de Bosbergzeel. Dat verwijst naar de Slag bij Avondskeer 2020. Ze wordt ons sportdien, maar het is wel een oude mannensport. Ik kijk over de verschansing. De granaten ontploffen nu verder. En de eerste golf die vormt zich. De manschappen, gescheiden door enige medes, een lange lijn van vlekken, hollen voorwaarts, zonder een kreet, zonder trompetgeschal, in de grootste stilte. Het is een hele hilarische voorstelling, maar de ondertoon is wel heel kritisch die we hebben natuurlijk. Want wij hebben hier wel op een gegeven moment een beetje clear, maar dat ophemelje van de Fries. En we waren op een gegeven moment wat lelijk van het DNA van de Fries en de vermarkting van Friesen. En toen dachten we op een gegeven moment, ja, dat ben we zelf ik. En wij zijn eigenlijk de dupe van de vermarkting van Friesland. En die ondertoon, die serieuze ondertoon, die heeft elk naam in zijn eigen voorstelling. Ik ben hier in het Nije Fries Museum 2044. En ik ga hier van alles en nog wat te kijken. Wat doe destijds hartstikke hip en modern weer. Dit authentieke picknickkleed van de Boetendoor-iterij op Culturele Haatstedt 2018. Dat was een groot succes, gastvrij Friesland. Dit is al wat we verstopt hebben in de rin van de tijd. En wat nou weer naar Boeten komen kan. Nou ja, dat wil ze hier in deze omkrieten. Hartstikke illegaal, volgens mij. Hartstikke illegaal, ja. Het is eigenlijk een museum wat net besteedt mooi, want we leven onder de bezetter. Dus ja, meestal moet je er stiekem komen. Het is een museum in opbouw en het is ook al je verdekt. Hè? Want als wij ontdekt worden, dan ben je weer zwier de klos. Dit is de romte van de laatste bedenking van de Slag bij Warrens in 2019. En hier is de voorzitter van de laatste bedenking. Je mag wel even mooi praten. In deze zaal is de bedenking van de Slag bij Warrens te zien. Die organiseer ik dus elk jaar. Dat doe ik altijd met heel veel plezier. Dat doe ik nou al zo 14, 15 jaar doe ik dat al. En vandaag dat het dan nu in het museum is gekomen. En dat is natuurlijk hartstikke leuk dat het nu ook in het museum staat. Dat mensen toch een beetje kunnen weten van hoe zit het dan met die Friese tradities? Hoe gaat het allemaal? En het is natuurlijk een enorm groot volksfeest. Ben er nog van die gipfries en crackers vroeger die erop aankomen? Nee, dat is helemaal voorbij. Er komt nog wel een voorzitter van de Friese Volkspartij. Maar dat hele extremistische wat ze destijds hadden, dat is er niet meer. Het is gewoon de liefde voor de cultuur. En ja, dat merk je aan al die artiesten die hier komen op te treden. En dat geeft mij elke keer ook een heerlijk gevoel natuurlijk. En dit is een prachtig museumstuk. Dit binnen de oudste nutten van Friesland. En doet zij amper meer inkomen, door haar ze in de laatste regionale televisieuitsturing van Omroep Friesland had ze nog een Frieske Bert en Eunie maken. Hey Bert, ja. Hier achter deze door, daar zit de laatste Friese exoot. Het jaren in Boeteland West, hij is allergelokste romkomen. En wij hebben hier in ons museum. People do forget what a huge star he was. I want to be loved by you, just you, and nobody else but you. I want to be loved by you alone. When I sing this song, it always reminds me of primary school. I was in primary school in a little village near here, you know. It's called Veenwouden. Ik speel de rol van een Miss Tony, maar uiteindelijk mezelf, Teun. En ik ben ooit naar Boeteland verhuizen, omdat ik heel goed imitaties doen kon. En ik ben daar groot geworden met Marlene Dietrich, Marilyn Monroe, Edith Piaf. En uiteindelijk, na het versterken van mijn oren, ben ik weer omgekomen in Friesland. En hoe ik datzelfde hier ook bieden, maar bleek ineens dat imitaties van Terke en Griet volle beter omsloegen. Daar kreeg ik het applaus mee. En daar word ik lelijk om in mijn stukje, want dat is net wat ik wil. Ik wil vernijing brengen en ik mij mezelf niet wezen. No, ja, no, je ne gratte rien.
ni le bien que m'ont fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien. Is het leuk om een vrouw te spelen? Non, je ne regrette rien. Ja, het is compleet anders wat je natuurlijk normaal wist. En ja, ik bedoel, ik ben een fysieke speler, dus ik maak altijd heel erg gebruik van mijn lengte. Dus dat ik in een panty onderin, en dat is mijn lange skonkensjes, lippenstift, make-up. Ja, daar hou ik altijd heel erg van. Dit, Molly en vrouwlie, is Janne Wietske de Vries. Zij wie deputaire van cultuur. En zij wist als je een oor dat je net naar het vliegen zit, maar naar de takkomst. Zij nam u's onder hand. Zij wie voor u een soort mem. En wij lijnen bij haar onder het borst. Janne Wietske de Vries eigenlijk als icoon, als u's mem 2018 deel zetten. Nou, omdat ik wel kritisch ben het in de culturele haardstad en alle oren dingen die er... Friesland Vaart en Frieske Vierzichten en Fries Festival. Nou ja, daar is Janne Wietske de Vries is daar wel u's mem is, zeg maar, van we moeten Friesland op elkaar zetten. In een droge stem, zijn blik gericht op zijn boze buur. Ik haal diep adem en ik zeg... Handen omhoog. Handen omhoog. We is voor het kaartje spannen litten hier net matten. We hebben het verschieten. Excuus. Je hem houdt een mem. Sorry. Dat niet Friesland er dan wist. En... Sorry. Spijt me. Begin. Spijt me. Jammer. Al wij in een soort profiel passen moeten, we eigenlijk net inpassen, maar dat is betocht door een soort marketingbureau. Ja, dat verrekken we ten alle tijden. En wij hebben ook een vaststelling in de culturele haastheid op Oosterdijk, maar het is wel uw vaststelling. En als we daarom liëren kunnen, is het prima. Maar als wij in een keurslijf drukt worden van sa mottet, dan jekken wij jou. 28 februari openen wij de deuren van dit museum. Wij wachten nog op 3 portretten van Wout Zielstra, Sven Kramer en Ilke Lok. Boom, ba da dee da.